Welkom dames en heren bij de serie waar ik onbekend sta, Career Mode. En jullie vragen je vast af, waarom zie ik die kalender? Nou, ik heb wedstrijden tegen Southampton, Fulham en Chelsea had ik per ongeluk gespeeld zonder op te nemen. Southampton en Fulham had ik gesimuleerd, 2-0 gewonnen, maar Chelsea 4-2 verloren in de halve finale van de FA Cup. Was een super leuke wedstrijd te spelen. Ik had echt, ik was heel leuk, ik had het gevoel dat het heel leuk zou zijn voor jullie om die te zien. Maar ik was te vergeten, ik voelde me zo dom daarna. Want het is niet dat ik het kwijtraakte, het was gewoon echt dat ik het vergeet. Ik dacht, het is zo stom van mij. Maar goed, gelukkig heb ik wel de halve finales tegen AC Milan voor jullie. Erg belangrijk. En we ronden ook de league af in deze aflevering. En je ziet, we beginnen na 5 minuten echt al fantastisch. Ronaldo was niet 100% fit, hij zat in lichtgroene fitness. Maar ik had zoiets van, ik heb hem gewoon nodig tegen Milan. Ik heb hem echt gewoon nodig. En je zag het al, na 5 minuten al de doorbraak. Maar hier zo, Emanuelsson heeft de bal. Geweldige bal de 16 in. En die omhaal van Zeko is om je vingertoppen bij af te likken. Heerlijke bal van Emanuelsson. En de omhaal mag er zeker zijn van Zeko. En hij maakt er zo 1-1 van. Wat ongelukkig was, is dat dit de eindstand was. Wat op zich geen probleem is. Alleen, ik had er wat meer vertrouwen in tegen Bayern dan dat ik tegen Milan heb. Want een of andere reden weet ik niet, maar ik denk mijn ploeg was fitter tegen Bayern. Maar goed, ik simuleer hem tegen Arsenal. En dit is waar ik wat te vertellen over deze aflevering. De meeste wedstrijden in de league worden nog gesimuleerd, want ik heb hem al bijna binnen. Ik bedoel, realistisch gezien, ik simuleer hem trouwens. Ik sla hem trouwens daarop. Omdat mijn Xbox, zoals ik al verteld heb in die setup video, nogal een skuur heeft. En ik durf niet aan om er nog een keer te falen met Career Mode. Dat is mijn grootste ding op mijn kanaal. En ik wil zorgen dat ik die jullie vandaag kan brengen, zoals beloofd. Maar we hebben gewoon die return tegen AC Milan. Wat ik natuurlijk erg goed moet doen. Ik moet goed spelen. En Ronaldo heeft hier vroeg in de wedstrijd de bal. Maar die lijkt hem dan te verliezen. En vervolgens zit Abate hier heeft de bal. Die zit een beetje te knoeien aan de zijlijn. Hij doet er niks. Hij draait er maar een beetje omheen. Vervolgens komt Alamo Cruz de bal naar Neymar. Neymar heeft dan de bal. Die geeft hem in de loop bij Pinto Chavez. Pinto Chavez schiet hem dan op de paal. Dat is ongelukkig. Maar het is daarna nog niet voorbij. Want we krijgen een inworp. En met die inworp moet je wat uithalen. Dus Neymar heeft hier de bal. Neymar kijkt een beetje waar de ruimte is, geeft hem aan Ronaldo. Ronaldo gaat om Acerbi heen, gaat naar binnen en krijgt een penalty. Het meest welkome moment van deze wedstrijd tot nu toe, een penalty. Met Ronaldo's 88 rated penalties moet deze gewoon ingaan, natuurlijk 85 trouwens, sorry. Maar gewoon 85 penalties en het is Ronaldo. Dit kan niet fout gaan, gewoon keihard rechtsbovenin, maar via de paal en draait hij eruit. Ongelooflijk pech, ik mikte hem iets te veel naar rechts. Je ziet ook echt binnenkant paal was het. Maar ja, helaas is het nog 0-0. En dat is jammer, want ik heb al twee grote kansen gemist. En dan roep je nog wel eens het onheil over je af. Maar Pinto Chaves hier geeft de bal aan Ronaldo. Die was goed weg van zijn verdediger. En Ronaldo maakte 1-0 in de 37e minuut. Thank god dat dit doelpunt er kwam. Want als ik dit doelpunt niet had gemaakt, ik werd scheidbang dat AC Milan zou scoren. Want die waren echt in de eerste wedstrijd eerlijk waren ze beter. Gewoon dat duo van Zeko en Pazzini toen, dat was echt heel goed. Maar gelukkig eindigde deze wedstrijd 1-0. AC Milan was gelukkig bij lange na niet zo goed. Het was echt billenknijpen aan het einde. Je wil gewoon doorgaan. Want dat is waar ik het over wil hebben. In de volgende aflevering is er nog één wedstrijd. Barcelona. Willen jullie dat ik die live doe? Want zo ja, dan wil ik hem live recorden. Dan doe ik hem in twee delen. Eerste helft, tweede helft. En dan ben ik erg benieuwd wat jullie daarover is. Als deze video 50 likes had, is aardig wat. Maar als deze 50 likes had, doe ik hem morgen live. Komt hij in twee delen. Dus ik ben benieuwd wat dat gehaald kan worden. Maar je ziet daar tegen Newcastle ook gesimuleerd en ook dat weer gewonnen. En dat is wel het punt wat ik eerder probeerde te maken. Ik win toch wel, want mijn team is zo beestachtig goed. Als ik met het volledige team speel, dan is er geen team dat me kan houden. Zo is het helaas. Dat klinkt een beetje arrogant, maar het is zo'n goed team. Je zit daar ook Oscar notabene. Die kan ik gewoon op de bank zetten als ik wil. Gewoon omdat ik Pogba heb, ik heb Verratti, ik heb Salvio, Bale, Pinto Chavez, Ronaldo, Neymar, ga zo maar door. Ik heb een fantastisch team op dit moment. Misschien dat er ooit nog een keertje een vijfde seizoen met Real komt, maar hierna ga ik waarschijnlijk met een iets lager team starten. Gewoon omdat ik benieuwd ben hoe dat zal gaan. Maar ja, je ziet daar. Ik kijk even naar de kalender, ik zag hoeveel wedstrijden nog komen, dus ik dacht, ja. Ik ga gewoon proberen Barcelona in de volgende aflevering te mikken. En dan kijken we hoe dingen gaan. Helaas wel elke wedstrijd om een of andere gekke reden een schorsing. Waardoor ik de hele tijd van centerback moet wisselen. Nu gelukkig niet, winnen weer met 2-0. Doelpunten van Bale en Ronaldo zorgen voor de overwinning. Dan dacht ik tegen Liverpool. Op twee na laatste wedstrijd van de Premier League. En ik dacht, ze staan derde. En ik dacht,
Maar dit Liverpool, dacht ik, is zo slecht. Dit Liverpool moet je zien. Suso, Sterling, Leiva, Allen, Enrique. Ga maar door. Het is echt een slecht Liverpool. En je zag het ook. Compleet kapot gemaakt daar. Echt niet normaal. Maar goed, ik moet nu ook weer een kleine aanpassing maken. Want weer een verdediger met een rode kaart. Deze keer was het Zuma. Sprak wel de hele tijd twee keer geel, lijkt. Dat is een beetje toevallig. Maar ook deze wedstrijd gesimuleerd. 3-1 gewonnen. Weer een rode kaart. Alle drie mijn aanvallen scoren. Pinto Chavez, Ronaldo en Neymar maken de doelpunten. En dan de laatste wedstrijd van het seizoen. Ik heb de competitie al gewonnen, zoals ik zei, dat zat eraan te komen. Het spijt me dat het niet zo spannend was, maar het komt op een gegeven moment gewoon. Je merkt echt, dat is ook wat ik leuk vind aan Career Mode. Ik ben blij dat ik dat voor jullie heb mogen doen, tot nu toe al. Is gewoon hoe goed je spelers kan laten ontwikkelen. Want echt, dit is zo'n lijp team. Daar heb ik gewoon echt geen woorden voor. Maar goed, we gaan gewoon wel verder. Hier Bill begint vroeg in de wedstrijd, ging gewoon een beetje met de bal. Neymar heeft hij dan de bal, die gaat er om Azpilicueta heen. Dan is er een zee van ruimte en sprint hij richting 16. Zoekt hij contact op met Ake en betekent dat wij een penalty krijgen. Nathan Ake steekt zijn been uit, Neymar gaat er tegenaan, eroverheen. En dat betekent dat we al vroeg in de wedstrijd een penalty krijgen. En mijn favoriet, Ronaldo, gaat hem nemen. Deze keer gaat hij niet falen van de 16, want hij scoort gewoon de penalty. In de 16e minuut komen wij op een 1-0 voorsprong door wie anders in dit seizoen dan Cristiano Ronaldo. Scoort een prima doelpunt en het is gewoon zo fijn. CR7. Ik ben trouwens echt blij dat ik het nummer naar 7 veranderd heb, want 21 stond echt niet. Maar goed, het is wel 1-0 en het was redelijk tamme wedstrijdje. Het was echt kalm, het was van ik ben kampioen, laatste wedstrijd van het seizoen. Alles ging redelijk oké, okay, dus ik dacht hier op het eind, ik probeer nog even een aanval in te zetten. Maar aanval wordt onderschept als Azpilicueta speelt een geweldige bal naar de andere kant van het veld naar Gatakov. Gatakov draait dan even, vindt wat ruimte, geeft dan Bertrand. Die probeert een lange bal te geven, ik kop hem, probeer hem dan weg te koppen. Maar Villarreal geeft de bal dan aan Benzema. Ik stap dan verkeerd in en zo kan Benzema door op doel. En met een geplaatst schot maakt hij er 1-1 van de 90ste minuut. Kon me totaal niet schelen eigenlijk, want ik ben kampioen in de competitie. 38 wedstrijden, 19 clean sheets, wat toch eigenlijk best wel lijp is uiteindelijk na al dat geklaagd Courtois. FIFA logica is dat een Cristiano Ronaldo met een 8,3 het niet beter doet dan een Benzema met een 7,6. Maar goed, ik zal er niet over klagen. Want zoals ik zei, als deze video 50 likes had, doe ik hem in de volgende aflevering live. Dat is dan morgen, dan komt hij in twee delen. Alvast bedankt voor het kijken. Ik zeg, ik hoop dat jullie genoten. Je ziet daar 16 miljoen. Daar kan ik toch aardig wat gekke dingen mee doen. Maar in ieder geval bedankt voor het kijken. Ik hoop jullie morgen weer te zien. En ik zeg, mazzel. Joep.